We kiezen voor duurzaamheid dan laten we dat we enerzijds moeten voldoen aan het nieuwe energielabel. We kijken ook van ja, welke wijken dan inderdaad we als eerste willen aanpakken, welke een inanslag moeten hebben op basis van verduurzaming. En dan gaan we dus met name toespitsen op het aanpakken van de buitenschil, het goed isoleren van woningen en het ventileren wat daarbij hoort van de woning. Bij materiaalgebruik kijken we met name inderdaad naar een stukje betaalbaarheid, de duurzaamheid, uitstraling en ja, wat voor combinatie dat biedt bij de aanbieders. Bij dit project hebben we de keuze gemaakt om onder andere houten kozijnen te gebruiken. Hout geeft dus voordeel dat je inderdaad de kleurstelling tussentijds kan aanpassen, maar je hebt nu tegenwoordig ook langere garanties op het schilderwerk, 10 tot 12 jaar op het schilderwerk, dus dat komt wel geeft voor ons heel veel, een hele lange periode geen onderhoud. Daarnaast zijn de herstelkosten van hout als iemand dus aan de binnenzijde iets ophangt of wat dan ook bij een mutatie veel lager en eenvoudiger. En ja, de uitstraling doet ook wat. Daarbij is hout ook als productkeuze CO2-neutraal op den duur en gewoon een duurzaam product. Dus dat is een van de voorbeelden van duurzaam materiaalgebruik en wat ook een stukje uitstraling geeft hoe wij daarmee omgaan.